Brechtje, als kleurexpert. Ik ben net in New York geweest. Ik ben erg benieuwd wat de nieuwe kleurentrends zijn. Nou, bijvoorbeeld het blauwe zagen we daar ook wel veel naar boven komen. Een andere heel interessante kleur die we wereldwijd zien opkomen is geel. Mm-hmm. Geel in een geel-groene variant, maar ook een wat warmere. Amerikaanse collega's zeiden, dat doet wel heel veel aan een schoolbus denken. Ja, dus daar wordt het weer wat minder toegepast. Ja, dan zie je ook de culturele verschillen van zo'n wereldwijde trend eigenlijk. Dus dat wordt dan een eigenlijk. Andere kleur geel? Ja, die zwakken het wat meer af daardoor. Ja. Ja, voor de wat verdere toekomst zie ik pastels en ook fluoriseren, of bijna fluoriserende accenten. Wat we nu eigenlijk al wat meer toegepast zien in de mode. En ik denk dat het in het interieur opgepakt gaat worden en wat langer ook blijft. En hoe lang blijft een trend houdbaar? Want we gaan toch niet elk jaar weer ons huis schilderen? Ja, ik vind het heel leuk, maar wat vinden de consumenten ervan? Nee, dat hoeft ook niet mee. Je kunt kleur natuurlijk op verschillende manieren toepassen. Het schilderen van de muren is één manier. Maar het kan ook met accessoires natuurlijk werken en daardoor toch weer net een andere sfeer neerzetten. Dat kleuren heel bepalend zijn in het interieur kan je absoluut zien in dit hotel. Ontwerper Marcel Wanders heeft met uitgesproken en gewaagde kleuren er toch een hele kloppende combinatie van gemaakt. Volgens mij is dit een walhalla voor jou, of niet? Zoveel kleuren bij elkaar, het is bijna grafisch. Ja, ik vind het erg interessant ontwerp van Marcel Wanders, zoals hij eigenlijk een beetje toonaangevende ideeën heeft, extreme ideeën ook. Zo heeft hij voor dit hotel dat eigenlijk ook toegepast. De historie van Amsterdam en van het gebouw zelf mee te nemen in het concept. En dat zie je ook terug in de kleuren. Het is echt het Delsblauw, goud, oranje, rood het blauw. Dit is een concept, maar hoe pak je dat dan thuis aan? Nou, je kunt je door laten inspireren door naar ontwerpers zoals Marcel te kijken. En dat toch op je eigen manier dan te vertalen voor je eigen huis. Als we nu kijken naar de tekeningen, dan wordt hier een hoop veranderd. Hier op de muur gaan we een band zetten, zodat je eigenlijk de lengte accentueert. En ook de keuken wat meer bij betrekt. Nou Bob, ik zie dat je weer lekker aan het doorvoeren bent. De vloer met de muur. Ja, pas mooi bij elkaar, hè? Pas heel goed bij elkaar. Ja. Hoe krijg je nou dat perfecte eindresultaat? Nou, belangrijk is dat je de muur eerst voorwerkt en het grijs is dik om de voetbalstijl. Ja. En vervolgens kun je hem met de juiste laag dik afwerken. Het is gewoon echt een hele mooie ruime kamer geworden. De kleuren zijn mooi. Wat heel goed werkt, vind ik, die geschilderde lambrisering in de muur. Het is heel mooi in balans.